Weet je nog wat je in 2018 in Ljouwt wie? Geen flauw idee. 2018? Geen flauw idee. In 2018 weer Ljouwt de culturele haardstad van Europa. Daar hebben we dus een mooie fontein om te tanken. En weer natuurlijk een heel mooi evenement in 2018. De Reuzen. Attention, réceptionnez Aankomende vreed is de Dag van Europa. In Ljouwt. Europaplein, Europa. Wist niet in wel dat tot 1958 dit plein de naam Harlingerplein weer. Maar de Raad van Europa hier vregen aan gemeentes in Europa. Kun je hem stritten en plein misschien vernemen naar Europa. En dat weer om meer verbinding te vielen met andere Europeanen in Europa. Hebben we het gevoel nog steeds? Voelt u zich Europeaan? Ja. Groter nog, ik voel me een wereldburger. Ik voel me zeker Europeaan, ja, maar ik denk niet heel vaak aan Europa of zo, nee. Nou, de Europese Unie, de euro, denk ik. Nederland. Ik wil Europees studeren, dus ik voel me wel heel Europees. Want ja, het lijkt mij wel heel leuk om meer te leren over zeg maar, de cultuur en de politiek in Europa. Dus dat denk ik als het goed is studeren. Ik maak je een filmpje omdat het vreed Europa-dag is. De dag van Europa. Je hoort dat ik naar hoestig hoor. Nee, dat hoort voor mij net alweer. Ja? Nee? Nee, succes. Geweldig. Vreed binnen hier bij de Campus Friesland alle jaar vergezen activiteiten in de rand van de Dij van Europa. Of juist misschien wel, van meest niet haar een zwaargemeidje oer Europa. Hey, een vraagje, wat vies u van Europa? Van Europa? Ja, wat moeten we daarvan zeggen? Het wordt er net leuker op. Het gaat niet de goede kant op. Meneer Macron die wil van alles. En meneer Merz wil van alles. En wij willen van alles. Hongarije wil niks. Die eenheid is ver te zoeken. Ja, terwijl ze weer de vrijheid vieren, is er op dik 2000 kilometer verderop in Europa een oorlog gaande. Misschien juist op het moment om op ziek te gaan naar eenheid. Ik denk dat we niet zonder kunnen. Nee, met z'n allen moeten we sterk zijn. Het is vrijdag is het hier in Leeuwarden, tenminste de Dag van Europa. Is dat iets wat gevierd moet worden? Ja, dat wij sterk zijn. En wij blijven vechten voor rechtvaardigheid. Nou ja, vieren is een groot woord, maar erbij stilstaan en het gewoon benoemen dat het is. En dat Europa, het vind ik in ieder geval belangrijk is, om dat te benoemen. Ja, waarom niet? Wat hebben we dan? Alleen mooie nekte verhalen, ja, zijn goede muziek of wat? Wat mag ik ervan voorstellen? Ja. Hier vlakbij, je ziet het daar wel, dat de Campus Friesland. Daar hebben ze bijvoorbeeld een soort van informatiemarkt met allemaal dingen die met Europa te maken hebben. Maar ze hebben er ook een hele mooie space shuttle waar je dan met een VR-bril in kunt zitten. En dan kun je een beetje ervaren wat het is om in het heelal te zijn. En is Leeuwarden het centrum van het heelal? Is dat een beetje wat ze willen beogen? Ja, de Spacebus. 8 maart bij de Campus Friesland is de Dij van Europa. Dan kijk gewoon mijn meidje wat het is om in een space shuttle te zitten. Apart voor dikker, ga ik laatst een keer gaan. Ik word van die rare stikjes er ook. Nou, toch ben ik aardig in de loft, zou ik die vertellen. Hey. Ja, maar nee, ik heb altijd een proberen in de space shuttle. Aankomende vrijdag, dus 8 maart hier in de Campus Friesland, de Dij van Europa. Vergezen activiteiten, onder oren een hele mooie spacebus met VR-bril. Waar is de bij vreed tussen... Ja, wat ben het hier nou eigenlijk? Dat is een goede vraag eigenlijk, ja. Ik weet in ieder geval dat de spacebus tussen Tolwe en Fjouwen beschikbaar is. Want daarvoor ging er al eens kwal met daar. Nou, hoe je een tijd bij de 6 nu, toch? Zie je de meeste zelf maar op. Geweldig.